Welkom mannen, welkom mensen. De eerste episode van Kom naar mij toe. Kom naar mij toe. Kom naar mij toe. Kom naar mij. Kom naar mij toe. Naar mij toe. Nou was het een probleem. Iemand met de naam Celindo heeft gevraagd ons moet hem helpen om net iets uit te zoeken wat hem plaat voor een lange tijd. Voor een lange tijd. Bij een lange tijd. Nou, we gaan nou naar hem toe. We gaan kijken wat de problemen zijn. We gaan hem proberen helpen. En alsjeblieft maak zeker je subscribe op de channel. Subscribe, follow ons, like ons op deze entertainment. Sampai zo zien. Celindo. En hoe kom je ons gecontact? Saya kita alien kalau saya kita tahu. Oké. Still mijn phone en mijn watch. Oké. En denk jij was van een spres? Denk jij als een reden hoe kom je dit gedaan hebt of hoe kom denk je hij daar? Hij was van een spres. Ja? Hij was van een spres geweest. Nou van waar is jij? Ik heb dus al een komen. Van hoe is jij? Ja, dus 21. Kom je gesukkeld om daar ouderdom te doen? Is je redelijk te doen? Ik is 21. Ik maak die 21. Celindo, wat is hier? Gimana kayo kaya sa pika? Dia rasa macam ni naam cabang. Oké. Macam mana kalau tu may terakhir. Nou, hoe dat gebeurt? Dia hem alien gelos bij mijn kamer. Ook terugkom die mannen siya, ik het chip lang kom die winkel. Zo heb je goed gesteeld. Gesteel. Zo heeft hij gevat. Hij heeft gevat, hij heeft gesteel. Oké, hoe moet ons zeker Dat is mijne, want ik heb het gekocht met mijn geld. Oké, nou als we die phone bij ons krijgen, zou je hem dan opmaken. Ja, Gesug of je open of je paswoord. ik zal hem op kunnen. Wat denk je van die hele zaak? Bra, ik denk dat man is scherm. Ik was hem blij. Toen was hem gevraagd, toen was hem geapproached. Echt gedaan, hij gaat ons boven. Oké, nou right, we gaan nu het probleem tackle. Ik weet niet, ik trust niet die man niet. We gaan het doen, we gaan zo niks zijn. Oké, wacht. Je krijgt me niet lekker. Je lijkt zo scherm. Als je zo zegt, zeg me goed ja. Wanneer? Ik ben blij. Wow, zo vriend. Gestierd. Hoe voel ik? Het voelt je lekker niet? Het voelt lekker. Maar steek je niet rug. Ik ken hem zo lang niet. Stop. What do you mean by that? Kies je vrienden recht. Ah ja. Laten we gaan. Laten we zitten gaan. Tune in. Voor die mensen wat ik gecontact heb, kan me helpen. En dat de rechte mensen is je. Man, kan niet doen. Niet veel van me. Nee, je kunt hem niet voor dat je slaat. Ons is het weer ons moet hem recht brengen. Zulke energie. Ik ga hem stuk in slaan, hè? Zo na. Ons is die beders. Goedemorgen. Cameraman gaan hier. Ja, maar je was een Dat is daar maar een draai was weer op. Wat je kon zien, was. hij lijkt zo'n oude roker, zoals iemand waar je niet samen met wil morsen. Hij lijkt zo dat hij je leven nou van. Denk je nou, man, ze doen wat ik kan zien. Ik heb het redelijk gefris voor zij. Dat wat ik zet me geld op, man. Ja, dan kijk je, als je daar maar gezien hebt, dan zou je hele leven omdraaien. Kijk, je ziet was bij de camera. Ik denk face to face. Als je face to face gaan zien, is weer dangerous. Is heel dangerous. Staan terug. Hold your horses. Meneer, is dit een probleem? Mijn naam is Nellum. Yes? Hij zou droppen. Hij zou droppen. Onze television show is gewoon naar mij toe. Nou meneer, die mannetje zei, heeft iets gesteld, heeft iets gevat. Dit was op je kamer. Je weet niet wat gebeurt. Ik kreeg ze goed in. Ik denk, je heeft gevat. Ik denk, je heeft gesteld. Kan je ons Ik heb je goed gesteld. Is dit waar of is dat aan de kant van de story? Ja, als je aan de kant van de story niet. De reden komt dat je mensen goed gevallen. Zo, je hebt ook gevat. De reden komt dat je gevallen bent. De man heeft mij goed gevallen. Wat ik mij, zie. Kom zitten klem bij mij klem. Zie. Zo die man kan niet ook komen klem. We wonen goed. Zie. Hoe je niet dat information ingezet? Wanneer? Mannetje, het met z'n eerste avond. That one we are not going to tolerate at all. At all. Zo die story is eigenlijk dieper. Toevallig is het goed. Het is iets persoonlijk. Ik maar hij moet zich ervaren.
Brai dan nou. Hij wordt in mijn sorry gevat. Bra, meer dan kan ons maar emotie gaan halen, bro. Ik zoek mij goed te maken. So die gaan hier oor motjies of gaan hier oor fone en goede wat. Kijk, Dat is wel een emotie. bra. Zo kunnen we gewoon motjes aan. Hey, joh, goed te kunnen zien, ja, man. Laat die emotie storing. Nee, man. Kan niet teruggeven. Ze kunnen niet terug. Die vragen hier. Hij is een complicated story, bra. Ik zoek mij goed te maken. Anders wordt Je praat zo samen met ons help gevoel. Ons help jou. Ons help jou. Zo praten we ons met respect. Yes. Weet je, dit is speciaal. Dit is de eerste man van die episode. Dit is speciaal. Ons man, hoe Dit is speciaal. Dit is de eerste man bij onze episode. Zo focus. Vraag die dan goed weg bij die man. Zeg, vraag verschonen. Dat gaan we vraag verschonen. hele dag aan uitgeskomen. Je is die grote man. Maar die man zit. Die man zit wat je doet. Kom meneer van school vragen. Hij heeft mij sorry gevat. Hij heeft mij sorry gevat. Ik zoek mij goed te maken. Al wat ik gaan zeggen is net, je moet wel verschoning willen, niet. Dat is mijn probleem. Wat doe je wacht samen? Ik denk die mannen moet bier. Verschoon me maar. Ik weet, die zien violence op die show niet, maar ik like waar die aan gaan. Ik like drama. Die beter Ik weet niet wat gaat dan met mij. Dat Ik gaan like op drama. biervers. Dat gaan op biervers. Hij is. Zo, mensen, wat ons nog gaan doen, ons gaan een wrestling show maken. De winnaar van die motje, van altijd die motjes. Yes, yes, En die goed wat gestuurd is. yes. Ik zoek mij goed te maken, man. Moet je mij vertellen. Als je bang bent, als je bang bent, als je bang bent, als je bang bent, Kijk. Ja, ons like de route. Ons is nou, na die advertentie, ons is nou terug. Wanneer hij mannen kan beef, ik like het. Ik geef hij beef. ik denk ook zo. Uit daar steen. Dat is hoe later doen. Ik denk ons het probleem uitgezocht. Ik denk hij is tevreden, de auto is tevreden. Maar ik trust de redactie daar man wat ons gecontact heeft. Ik ken niet zijn naam en weer vergeet. Right, ons is terug, die uitbreker is klaar. Die is op die fight. Die gaat nog gebeuren. Die is waarom moeten die wat je ziet mensen. Wat ik wil zeggen, als je wil help zoeken, ons is die begissen van jou help. Zo SMS 777, dan gaan we jou komen helpen. Ga je komen helpen? Oké, die bar. Die, op je dan kan een Celido. Hij zei, zijn goed was gesteeld. Hij zei, ze zit erin, maar hij heeft ook aan een braak dat ze gesteeld. Zo weet je wat hij gaat niet. Zet je geld op boom, die is kanten. Zo jij is kanten. Cameraman, die is jammer. Hij zei het reden ook om mij daar mensen moeten gevaren. Maar hij zei, sorry, ons heeft wel aan gaan niet. Maar hier is een rechte weg die gangen te zetten. So, without any further ado, 3, 2, 1, ding, ding. Get hem, Jabber! Oke, mana ini tuh anak sekondas? Oke. Die biefstuk. Die was entertainment. Zie je, wrestling kom je bij die biefstukje. Ik zeg je nou. Dat is ik zeg, onze mensen weer, kom naar ons toe. We gaan je helpen. Met je vrouwmens, met je leven, ons vat. Kijk, wij honger, we gaan je post geven. Ons gaan toch bij ooit komen als je ouders je probleem geven. Ons geeft hele probleem. Ons kill je ouders. Fight jou. Yes. Fight jou. Ons is brave. Ons is goede mensen. Ons is goede mensen. Het is maar net die dingen weer die zo één. En als we zien, hulle wil beef. Ons gillen die beef. Hulle wil beef. Ons gillen daar geen. Dit is de eerste. Joh, ik heb hem lekker geslaan en joh, ik heb me geniet. Nee, ik heb me geniet. Joh. Ladies and gentlemen, bij die show, dan gaan zo even. Zie je? Kom. Moet niet aan de mannen zo vrouw en zo vatten. Dan gaan niet weg komen. Mij worden die gaan morgen zien. Ja. Right. Mij worden die morgen zien. Je hebt nog. Je hebt dan die mensen zo niet. Die had je gelegen gedaan, hij wil niet van mij nee. Dus wij zij wat bereis is, contact mensen. Dat is bijna goed. Dat is al heel veel probleem.
Alright. Het is maar goed en niet sorry. Wat ga je met jou gerecht, man? Wat ga je met Nee, sorry, is het gerecht. Wat gaan we doen? En je blijft ons share en dan moet je subscribe. Subscribe en follow die mensen, man. Zie nou, hoor. We gaan die gemeenschap zo. Ja, maar dat is altijd nog. Dat is altijd de episode. Ik is mocht gekeken. Ik is wonder. We zien je de volgende keer. Goodbye.